Er is ook sprake van te weinig opvang. Dat wil zeggen dat veel mensen en vooral jonge mensen, die hebben ruimte nodig om te kunnen leven, mensen te kunnen ontmoeten, hun kinderen, vaak jonge kinderen ook te kunnen opvoeden. En daar is veel te weinig ruimte voor. We zien ook veel, vooral jonge vrouwen met kinderen, die niet naar school of naar werk kunnen omdat ze voor hun kind moeten zorgen. Dat belemmert vervolgens weer. We hadden ook vanmorgen gesprekken met jonge vrouwen die ons vertelden hoe ingewikkeld het is om, als je in de onderstand zit en je hebt geen opleiding, maar je hebt wel een kind en je wil eigenlijk naar school. Dat kan niet, want dan ben je je onderstand kwijt en dan kun je niet meer voor je kind zorgen. Dus op die manier wordt ook de opleiding geblokkeerd door de systemen die we met z'n allen hebben bedacht. En een van de dingen die wij schrijven in dit rapport is, daar zou toch echt een einde aan moeten worden gemaakt. Dus die mogelijkheden voor opvang zijn heel erg belangrijk om jonge mensen zich te kunnen laten ontplooien. De opleidingsmogelijkheden zelf. Veel van de jonge mensen die vanmorgen hier waren, en dat waren er toch, wat ik zei, een stuk of 20, die zijn er eigenlijk allemaal stuk voor stuk dat de keuze voor een opleiding is te beperkt op Bonaire. Ze zouden veel meer diversiteit in het opleidingsaanbod willen hebben. En het is heel ingewikkeld om van hier, dat geldt dus ook voor Saba en Stesia, ergens naartoe te gaan waar je die opleiding dus wel kunt krijgen. We zien dat een aantal jonge mensen graag een opleiding willen volgen, maar dat niet kunnen en dan min of meer gedwongen worden iets te gaan doen waar ze eigenlijk geen vertrouwen in hebben en ook niet zo heel veel fiducie in zien. Dus die diversiteit op die scholen is heel belangrijk. Wat we ook zien, en dat zagen we ook in het rapport over de ouderen op Bonaire, Saba en Stesia. Er zijn nog veel te veel jonge mensen die 's morgens niet kunnen ontbijten. Die zonder eten naar school gaan. Dat wordt niet hardop gezegd. Maar als we doorvragen en als we vragen van wat is er aan de hand, dan komen we dat echt heel vaak tegen. En als we met die jonge mensen praten, die weten allemaal wel een vriendje of een gezin in de buurt of iemand in de straat met kinderen waar er geen geld is voor voldoende voedsel. Een van de dingen, we hebben een plaatje gemaakt, een foto in het rapport gezet, waarin je ziet hoe duur het is om hier te leven. Een komkommer die $2,49 kost. En vanmorgen werd tegen mij gezegd, het is nu inmiddels alweer veel duurder geworden. Als je dat vergelijkt met andere prijzen, bijvoorbeeld de prijzen in Nederland, dan valt op dat het hier heel erg duur is om te leven. En dat de inkomsten ook heel erg in verhouding tot Nederland laag zijn. Dus dan heb je twee problemen. Niet voldoende inkomen en ook nog eens hele hoge kosten. En dan zie je dat mensen ervoor moeten kiezen om de huur te betalen en niet aan gezond voedsel toekomen.